Je zou het niet zien aan Jennifer. Maar Jennifer, jij hebt eigenlijk een haarprobleem. Ja, inderdaad. En dat komt? Ik heb eigenlijk 14 jaar geleden heb ik suikerziekte gekregen. En daarbij ook psoriasis. Ik weet niet of je weet wat het is. Psoriasis, dat is een Singing Detective. Dat is een huidaandoening. Ja, schilfers en inderdaad. rood. En het is heftig. Inderdaad. En het komt op en het gaat neer. Het komt op en het gaat neer. Ja, inderdaad. Maar wat is er dan met je haar aan de hand? Want als ik op het eerste gezicht kijk, zie ik denk, nou ja, dat haar zit. Ik zou jaloers zijn op dat haar wat jij hebt. Toch, ja? Ja, ik heb het niet. Dus toen ik 15 jaar was, had ik heel mooi haar, heel lange haar, allemaal krullend. En stilletjes aan ben ik mijn haar beginnen te verliezen. En echt het plukken die eruit vallen. Ja, eigenlijk wel, ja. En het zit er dan nu ook het zit ook plukken, het is gewoon heel dun en broos. Ja, heel dun. Ik heb eigenlijk bijna geen haar niet meer. En weet je, voor je vrouwelijkheid, je wilt nog altijd mooi zijn voor jezelf, maar ook voor je man. En voor de mensen die rond u zijn. En die hebben ons nu gemaild. Ja, inderdaad. Want je zou een pruik willen hebben. Ja, inderdaad. Ik ben er eigenlijk nu meer dan een jaar voor aan het sparen. Omdat het heel veel geld kost. Ja, je zou weer sexy willen zijn. Ja, inderdaad. Ja, ik vind je al vrij sexy uitzien. Dank je, jij ook. Je mama heeft gezegd dat je nooit mag liegen tegen grote mannen. Hè? Maar wel bedankt voor het compliment. Ik heb het wel gehoord. Ik ben er heel blij mee. Zeker nu ik ook in de ridderorde van de mannelijke pis ben geslagen. Helemaal. Wij hebben namelijk uitgenodigd 2 mensen die graag jou iets willen vertellen, iets willen zeggen. Geef dat applaus. Hier zijn Nathalie Houben en Kate Rian. Nathalie, jij hebt een pruikenwinkel, of hoe noem je dat? Een haarwerkenzaak. Een haarwerkenzaak. En jij maakt de allermooiste pruiken voor mensen die ziek zijn, chemotherapie hebben... en in dit geval dus die last hebben echt van naar- en uitvallend haar. Inderdaad. Als het goed is, komt er nu een... Ja, sorry. komt er nu een haarwerk uit. Ja, ik kan me wel voorstellen dat je dan inderdaad... dat wil je hebben gewoon, als vrouw. Voilà. God. Ik kan u nu ook op het hoofd zetten van Mag dat? Jennifer. Kan ja, dat? graag. Ja, oké. Zet hem maar in. Ik vind het zo... Ja, je zal heel blij zijn, Jennifer. Amai, ik ben heel ontroerd. Dank je. Kijk haar nou. We hebben een heel mooi liedje. Zij verstaat de kunst van bij ons wonen. In mijn lieve heeft ze plaats van haar. Oh, nou, dat kent het liedje. Kijk, je hebt ook nog een cadeau hè, voor haar. Ja. Maar eerst dit, want dit moet je eerst nog verwerken. Ja. Wordt het nu vastgezet met knipjes? Ja, we hebben het nu met kamklemmetjes vastgemaakt. Omdat normaal gezien heeft het ingeweven. Ja. Maar omdat het toch wel een beetje een verrassing was en dat het allemaal een beetje vlug moest gaan, Ja, hebben we begrijp het ik, op ik vind het wel mooi, Jennifer. Echt heel mooi. Voor de tijd moeten we doorgaan, want we zijn al heel erg een beetje over tijd aan het gaan. Maar Kate heeft ook nog een verrassing. Ja, hè? Ja. Zie je nou wat je met haar kunt doen? Ja, absoluut. Je hebt nog niet veel. Ik ook niet. Maar ja, het is echt mooi. Jennifer, echt prachtig. Ja. Je man vindt het ook, die vindt het ook mooi, hè? Ja, heel mooi. Nou ja, ik dacht eigenlijk, toen ik je zag, dacht ik echt, nou, wees blij met wat je hebt. Maar nou begrijp ik het wel. Het is echt prachtig, Nathalie, prachtig. En dan heeft want je wil sexy uitzien. En heeft Kate ook nog een verrassingje voor je. Ja, ik had een nieuwe outfit gekocht voor vandaag en die wil ik jou heel graag schenken. Alsjeblieft. Dank je. Dus dit gaat... Ik ga hem niet uitdoen, ik ga hem niet uitdoen. Nee. Ik ga hem u straks geven. Dit pak je... Ik zou het Ik ga hem eerst nu nog aanlaten. Maar was het wel even eerst van tevoren, hè? Ja, tuurlijk. Maar het valt nog heel goed mee. Nee, maar voor je het weet krijg je een enorme lange baard als je die jurk 2 weken aan hebt. Wij bedanken je heel hard. Ik ga lekker nog naar de zijkant even napraten. Het jurkje wordt uitgereikt. Kate, ontzettend bedankt dat je wilde komen. Ga lekker met elkaar even mee naar de zijkant. Nathalie, ontzettend bedankt dat je het haar ook wilde maken. Geef jou een applaus. Jennifer, Kate en Nathalie. Dank je wel.